Trainingen van de kippen. Allee. Wat vinden we van dat jouw pukje? Wat doen we met een puk? Doe het nog eens. Wat doen we met een puk? Ja. De puk, wat doen we met een puk? Zo kijken, kom. Nee. Nee. Allee. Wat doen we met een puk? Ja. Nog eens. Oei, de wolf erbij. Ja. Dat doen we met de puk. Vul in een band. En wat doen we met een puk? Vul in een mand. Vul in uw mand. Vul. Dat doen we met een puk. Ja, dat doen we met een puk. Wat doen we? Azokkekjes. En daar gaan we weer. Wie is er aan het winnen? Allee, nog eens. Nog eens. Kom op. Puk. Oké. Nee. Ja. Hier een keer. Een serieuze. Kom aan. Nog eens. We gaan ervoor. Olympisch. Ja. Ja. Dat is flink, ze. Dat is flink, ze. Dat is flink, ze. Ja. En dan pakken we de puk weg. De puk weg. Training gedaan.